Ja, goeie dag alle hier. Dit is een kwart bericht in verband met een nieuwe bundel van mij die het uitkomt bij de AVOEK. Dit is hem. En het is een serie ultra kwarte verhalen of proza gedichten, of hoe je het ook nemen. En het bijzondere is dat het een geerwerking is met muzikant en tekenaar Willy Darktrousers. Dit is Willy. Ja. En Willy had al prachtige tekeningen bijmaken. Bij de verhalen. Op zo'n manier dat er eigenlijk nog wel een extra laag bij komt. Volgens mij is het hartstikke mooi geworden. En we zijn er in ieder geval behoorlijk lang mee aan de gang geweest. En ik wilde even een paar zien laten. Dit is bijgelijks de tekening bij het verhaal Rink. Rink van der Velde. Deze keer toen mijn goede maat Meindert Talma. Hoe uw studententijd. Deze gaat door het bekende dorp uit de Friese woorden Harkema. Oké, en nog eentje dan. Dit is de tekening bij het verhaal Vooruitgang. En nou wel het geval dat we bij dit laatste verhaal Vooruitgang een kwarte animatiefilm maken gaan. Die als het ware een beetje de officiële presentatie is van de bundel. En ja, de film is zelf ook nee, dus het is eigenlijk gewoon een soort première van de film. Het wordt het 2 minuten, dus net zo lang dus. Samen weer voorbij. En ik zou zeggen, een prutte wilde ermee. En oh ja, de bundel is vanzelf ik naar de keer bij de webshop van de AVOEK Biglix. En in de boekhandel natuurlijk. En ook in verschillende supermerken, heb ik begrepen. En ook nog wel via andere kanalen, denk ik. Oké, dat wie mijn bericht. Ik zou zeggen, een hele prutte wilde ermee. En ontgauw werd ergens in het echte leven, in de echte brood. Oké, mooi. Ontjen. Tjenai van die simmer. Maak ik een lange tocht door de woestijn. Ik hier al mijn gewot opslaan litten in zo'n citybox. En dagen achterna riet ik terug. Want midden in de eindeloze ruimte de motor van mijn auto het bejoeg. In paniek begon ik te rennen. Maar dat hier ik misschien beter net van kent. Want na een onbeskaard skoft verknoffel ik pijnlijk de voet. Ik voelde al op een rotsige knoen. En raasde het uit. Gelukkig kwam ik letter eenzaam lissend in de nacht. Staarde gewoon weer wat bij het verstoren. Ik stwal omheeg naar het zuster sterrenhemel en tocht geestelijke vooruitgang. Mij om is ik best. Wat kost je?